Als ze morgen wat mee betreft, komen we dan ook even de plaats rustig staan. Dan komen we dan gewoon nog Dames en heren, als ik heel even aandacht hoor, het is vandaag niet zo lang. Welkom op ons jaarlijks Koningszeten. Oog onder het afdaak. Normaal gesproken zou dit het eerste van 3 grote evenementen zijn dit jaar. Het Koningszeten, het Burgerzeten. En normaal gesproken, hij was 384 jaar jubileum, dat hebben we alsnog. Maar er hing een bondfeest aan vast. Maar door die griep die corona had, is dat 2 jaar opgeschoven. En is dat nu 2026 geworden, dus voorlopig iets uit de cyclus. Maar even goed, wil er een schitterend seizoen van maken. Nogmaals, iedereen welkom. Een bijzonder woord van welkom. Vanmorgen hebben we onze beschermheer Wim Put toegesproken. Ik ken daarnaast is herstellende van een operatie meer dan bezig zijn. Maar dit jaar is een 24 jaar beschermheer. En daar zijn we heel erg trots op, de manier wie dat invult. En daar hebben we vanmorgen ook geen aandacht aan gegeven bij de groepsfoto. En Wim wenst zich allen een sportieve en mooie middag toe. Dan onze erecommandant, burgemeester Hans van Rijen. Onze erekolonel, pastoor Kanke. Het burgerkoningspaar Gordon en Chantal Eikenboom. En dan moet ik even een verhaaltje die vertellen. Gordon is burgerkoning. Dat is zo goed bevallen. Hij heeft zich vorig jaar gelijk opgegeven als aspirant lid. Hij heeft de ganse winter helm met geoefend op alle fronten. En tijdens de jaarvergadering is Gordon volwaardig lid geworden. Dus hij stijgt er nu nog met die kleine pleitjes om. Maar het zou zomaar eens kunnen dat dat vanavond ingewisseld wordt voor grote platen. Dan hebben we onze wethouder en erelid, die Gele, met partner Sietske. Dan hebben we de ereleden, bestuur en begunstigers van de Club van 50. En natuurlijk, last but not least, ons koningspaar René en Henriette. Ik hoop dat het hier genoten hebben. Via een ieder geval een handjoor van u genoten, maar dan kom ik straks weer even op terug. Nou, vanmorgen is het eindelijk weer en het is het begin van het shuttleseizoen. Wij zal vandaag als nieuwe koning werden of gaat René zijn titel prolongeren. Zolang als ik in de shutterie ben, nog niet zo heel lang, maar toch een dikke 15 jaar, heb ik nog nooit net gemaakt dat 12 personen doorzitten. We hebben wel eens 8, 9 als we zelf bondfeest hebben, maar 12 dat is ongekend. En op 2 jaar zijn dat 10 personen die nog nooit koning zijn geweest. Dus dat belooft een extra spannende strijd te werden. En als bestuur zijn we natuurlijk greuze op, want als zoveel mensen doorzitten, de groep wordt groter, maar dat geeft ook een beetje de stemming aan dat binnen de groep heerst. We zijn vanmorgen begonnen met een traditionele shuttlesmis, geleid door onze eerlijke kolonel, pastoor Kanke, was heel mooi. Daarna hebben we een bezoek aan het kerkhof gebracht om ons overleden ereleden, leden en dierbaren te herdenken. En daarna hebben we soep en broodjes gehad in de Bertenshoest aangeboden aan Gerrit en Frans. Zoals je kunt zien is er weer een hele hoop werk op de weg gebeurd. Er zijn nu shutten gekomen, dan andere kom ik dadelijk op druk. Dat kan alleen omdat heel veel mensen door vrije tijden nu aan de show stonden zetten. En ik zou zeggen chapeau voor iedereen dat door netwerk en applausjes op zijn plaats. Even kijken. Bestuur van de Club van 50 mogen we even bevelen. Ja, Wim wordt vanmorgen wel, ik ben even niet. Nou ja, zoals iedereen ondertussen al weet, een Club van 50 is voor verenigingen en resources van onschatbare waarde. En als je gewoon door de jaren heen kijkt, is dat eigenlijk gewoon de grootste sponsor. Je maakt dingen mogelijk die normaal niet zouden kennen of die veel langer zouden duren. Dan moet ik wel erbij zeggen, het is niet alleen de Club van 50. Veel als vereniging proberen natuurlijk ook steeds meer goed in de deur te werken, met te werken aan evenementen, hoe ze gaat voor Chris. We hebben die spandoek ophangen van de sympathisanten van de shutterie. En ik mocht natuurlijk ook niet de jaarlijkse subsidie van de gemeente Sittard-Geleen, die verleend wordt aan alle verenigingen, vergeten.
dat jij zorg dat we voorgoed kennen, dat het steeds netter en mooier wordt. Maar de club van 50 is toch heel belangrijk. Voordat ik ben het woord geef als voorzitter, wil ik zeggen, mocht er nog geen begunstigder zijn, dat mag ik niet zeggen, dan kan ik melden wie een van deze 10 bestuursleden of wie ligt, dan kunt dat kansen worden. Het woord is aan Ben Vermoorsel, de voorzitter van de bestuur van Club 50. Ja, allemaal welkom op deze Sjornewei. Zoals Hendrik al zei, de mensen die een beetje de laatste jaren hebben opgelet, die hebben de laatste jaren elke keer verbetering gezien. En dat is niet alleen omdat de club van 50 is, maar de schutterij is ontzettend inventief bezig om fondsen te werven om dit allemaal mogelijk te maken. Maar het is niet altijd zo dat ze alles kunnen doen. Zo hebben ze dus het afgelopen jaar de wens geuit dat ze hier een kantoorunit op het terrein hebben, waar ze eigenlijk conform de reglementen en eventueel reglementen die nog komen gewoon een juiste verwerking zeg maar, van de kogel, de aanmaak van kogels en de materialen hebben. Nou, zoals je ziet, de stijl is inmiddels ingepast in het landschap. De wijk wordt werkelijk steeds schoner. En ik wil dan ook namens de club van 50, alle begunstigers, deze unit officieel aanbieden aan de club van 50. En ik hoop dat het uiteindelijk dadelijk toch een heel mooie feestdag wordt. En dat we ook nog een aantal begunstigers erbij krijgen, want we kunnen ze wel hebben. We zien over een gezonde club, maar er zijn altijd nieuwe mensen altijd welkom. Ik wens ook allemaal een hele fijne middag en een heel fijn feest. Dank u wel. Dankjewel. Ik vind het heel erg benieuwd met even een kleine aanvulling op die reglementen. Je ziet dat tegenwoordig niet meer mogen door hoe ze een flesje benaderen, zijn zo'n frikadellenbaks, dat ze een even lood smelt. Dus de container is voor de shitcommissie, dan hoeft dat niet meer binnen te gebeuren. Dan hebben we 2 jubilarissen. En indien mogelijk, meneer Nick Lemmers, kan het heel tot vuur komen. En anders kom ik tot de jeugd. Sheer, kom over af. Sheer komt erover. Ken je dat? De stoel pakken. Jubilarissen zullen wel dekken, maar jubilarissen 60 jaar, dat gebeurt niet zo denk. Dan best langer wie een vereniging als dat de meeste van ons leden oud zijn. En dat wil ik dat zeggen. Ik moet heel eerlijk zeggen, meneer Lemmers, ik heb weer moeten druk zoeken om gegevens over rug te krijgen, maar gelukkig hebben we velen daar lopen de shutters encyclopedie, de Sheerat. Ik ken u zelf van vroeger als de werkgever van een oom van mij, van Wil. Je zit sinds 1 februari 1964 lid van de schutterie. Wat ik al zag, er worden de meesten van ons niet geboren. Je hebt een bestuursfunctie gehad. Daar weet ik niet precies de details van. Ik weet wel dat in 1967 zit verkunning geweest van de schutterie. En als mijn informatie klopt, dan heb ik er toen een schoonvader opgevolgd als koning. Dat. Je zit al jaren erelid. En ik moet zeggen, zelfs in de coronatijd, wie jeugd hoe is voor, je blijft altijd met. Ik vind dat mooi. En de hoogst niet altijd fysiek aanwezig te zijn, maar dan kan ze even goed nog met blijven. En wie jeugd er ook belde van, normaal doen we weer een jubilaris op een jaarvergadering. Maar toen was hier een Ria op vakantie. Verdoen het nu hier, zag je het nou, dan wil ik er keer bij zijn. Veer, als schutterie wil ik van heel harte feliciteren. Voor ook dat er nog lang erelid van ons brief. En een meer dan welgemeend applaus is op zijn plaats. Dank je wel. Ja, Sheer. Begin door maar eens even te kallen. Ook 60 jaar lid van onze vereniging. Wanneer je alles zou moeten vertellen, was toen
Vereniging voor de Shutterswereld gedaan heb. Ik heb er net beginnen met shitten en wat zwiegen dat gewoon afdringen. Maar ik wil toch een paar puntjes belichten. In 1970 was de koning geweest. Dat is de functie van commandant jarenlang vervuld. Jarenlang hebben ze in het bestuur gezeten, in de C-commissie. En als mijn informatie klopt, en die kunnen we ook gedeeltelijk verdichten, zijn we de enige twee die 30 jaar als voorzitter hebben volgehouden. Daar gaan ze veel heel lang vlug. En een lange tijd was toen A-shutter geweest. En de best nog een zeer verdienstelijk shutter. Binnen 40 jaar hebben ze in het bondsbestuur gezeten. Dat was toen al jarenlang bestuurslid van. En ik als voorzitter, ik heb het vanmorgen even op die web gezag. En dan is dat meer met andere dingen. Maar ik, als ik over de shutterie moet weten, door andere collega's voorzitters een mondje bezig zijn, ik bel dicht. En ik heb, als het antwoord niet gelijk heb, zeg ik het ben een loer. Maar ja, dat is gewoon een lopende shutters-encyclopedie. Boete dat, denk ik, dat is toen. Niet alleen hier in Limburg, maar binnen de OLS-federatie gewoon één van de meest bekende figuren binnen de ganse shutterswereld. En daar mogen ze best wel trots op zijn, denk ik. Ik wil dan ook namens ons allen van harte feliciteren met het jubileum. En ik hoop dat ik presentjes overhandigen. Ja, ik voel me een beetje schuldig. Maar de vergadering heeft een aantal jaren beslist geleden dat ik het presentje geef in plaats van bloemen bonnen. Dan geef ik de bonnen aan Ria. Ja, kijk toch wel. Oh, die komt toch te zien. Morgen gaan plaatsen. Kijk dat of nog even? Maar nee, dat kun je. Ik ben nog jong. Ja, ja. Ja. Dat is ook nog even, moet ook even van onze eerlijke commandant naar stand vrij. Dankjewel. Je overvalt me ergens ook wel een beetje, maar ook weer niet. Want een dag als vandaag is een dag waarin we tradities vieren. Dat doen we in Nederland, dat doen we ook in Oud-Geleen. Op 5 mei. En 5 mei is, dat weten jullie allemaal, bevrijdingsdag. Maar het is ook een soort onthullingsdag voor jullie. Want het seizoen is geopend met dat wat we hier zo gaan doen met elkaar. En ja, dat maakt mij altijd wel weer een beetje blij. En het was Henry die kort geleden nog een keer even op de lijn kwam van Hans, je komt toch wel. En ergens is er iets gemist misschien, maar natuurlijk ben ik er. En bij deze zeg ik ook direct toe, twijfel niet aan volgend jaar, want dan ben ik er ook. Dus daarmee is dat ook geregeld. Wat ik namens het gemeentebestuur vooral even wil uitspreken, is een hartelijk felicitatie aan de beide jubilarissen. Want laten we dat niet vergeten, als ik dan die jaartallen hoor, en we zeiden het net ook tegen de wethouder, tegen Leon Gijlen, want mijn god, wij lagen nog in de wieg, CQ, we waren nog niet eens geboren. En dan al die verbintenis en zo langjarig aan één en dezelfde vereniging, chapeau, chapeau, chapeau. Want dat mag ook gezegd worden. En ten tweede, en dat maakt me extra trots, en ik heb de keten maar eens even van iets voorzien wat eigenlijk mooier is. Ik moet hem iets hoger optrekken, zie ik. 1 moment. Zo, dan ziet het er beter uit, want dan is het wapen van de oude gemeente Geleen wat deze keten afdekt. En dat maakt mij dan als erecommandant extra trots om hier te staan. En ik zeg het zonder gekheid. Het is de mooiste schutterij van Geleen. Het is makkelijk als je al even rondloopt als burgemeester in de gemeente dat ik dit zonder enige schaamte gewoon kan zeggen. Maar ik meen het. En ik zal er eentje bij doen wat stiekem, en dat weet jij Henry, als ik jullie zie lopen, bijvoorbeeld in Geleen Noord, tijdens de Oktoberfeesten. En ik zie jullie aankomen op de zondag. Ja, sorry, maar dan kriebelt het hier een beetje. Dan ben ik toch extra trots dat ik jullie erecommandant mag zijn. En met die woorden wil ik afsluiten. En laten we die vogel in
mag ik dat zeggen, in godsnaam uit zijn lijden verlossen, geachte pastoor. Want dan kan het helemaal losgaan, het seizoen. Dank u wel. Dank u wel voor het mooie woord. Veraf van de serenade van het koor wil gewoon wil ik graag de microfoon gaan vergeven aan onze erekolonel, pastoor Langekamp. Beste mensen, in een tijd waar geweren op elkaar gericht worden, ben ik altijd blij dat we een schutterij hebben. De enige waar de buks naar boven gaat. En het fijne is ook dat jullie geen vredesstuif daarop hebben geplakt, maar gewoon een vogeltje. En die mogen jullie, zoals de burgemeester zei, graag uit zijn lijden verlossen, want dan hangt er een beetje alleen naar boven. En zo willen we vandaag beginnen met het schieten. En ik heb het aan tevoren gezegd van een schutterij, en zeker deze schutterij, die verbindt verschillende generaties met elkaar. Ik heb er communiekinderen onder. We hebben andere vrijwilligers waar ik mee samenwerk, bijvoorbeeld in het zorgcentrum, die net hier geëerd werden. En we hebben de hele tussenliggende generatie. Wat fijn dat alle generaties betrokken zijn, dat alle generaties meedoen. En in die zin ben ik net als de burgemeester trots op de mooiste schutterij van Geleen. Van Oud-Geleen. En dan beginnen we met het gebed. In naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Heer, wij vragen u dat het een faire wedstrijd wordt, dat wij een gezellige middag hebben en dat de onderlinge verbroedering die kenmerkend is van schutterij ook weer door deze dag extra gestimuleerd mag worden. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Ik heb altijd geleerd, kurz en krachtig. Dank u wel, dat wil ik Dankjewel, Koos. En over nu beginnen, zoals net gezegd, aan de strijd nog één ding vermelden. Ook dit jaar is onze koningsvogel weer geschilderd door Petra Haven. Hoeveel onze dank. Laat het in de sportieve strijd weer. Tot straks. Dank u. Yes. Scherm de volgende.